Mark de Reuver is naast motocrosser ook co-commentator bij Eurosport. Vanmiddag sprak hij zijn teleurgestelde collega en vriend. Hij zei al sinds sorry. Ik zeg, jongen, doe het toch eens normaal. Het is toch helemaal geen sorry. En toen stuurde hij een foto van zijn been. Ik zeg, maar jongen, dat zit toch nog helemaal niet op elkaar. Toen deed hij met een lach gezichtje nee, zei hij. En ik zeg, jongen. Hij had eigenlijk niet eens mogen rijden. Nee, hij had niet mogen rijden, nee. Maar ja, wat wil je? Als je er was zo'n kleine kans nog, of een kleine kans. Er was toch een reële kans dat hij kampioen ging worden. Hij heeft vorige week 2 trainingen gedaan. En waarvan ook nog net de laatste training nog een keer extra gestoten het been. Dus minder positief dan was in de Grand Prix te gaan. Jeffrey Herlings brak tijdens een benefietcross, die georganiseerd was door zijn teammanager Stefan Everts, zijn bovenbeen. Het weekend daarop had hij wereldkampioen kunnen worden tijdens de Grand Prix in Tsjechië. De vraag is nu, had teammanager Everts hem toen niet moeten verbieden op een 85cc motor mee te doen aan die benefietcross? Ja, Jeffrey had ze nooit mogen laten rijden natuurlijk. Kijk, Jeffrey zit zo lang bij KTM en ze weten, als je Jeffrey ergens opzet, als zeg je op een stoel op een grasveld, Jeffrey gaat 310%. En dan even terugzakken op een standaard 85cc motor, die is afgeveerd voor kinderen van 40, 50 kilo, zeg ik misschien, ik weet het niet eens. Ja, dat komt niet goed, hè. Misschien was het verstandig geweest als teammanager had gezegd, zo kort bij de wereldtitel zijn dat we die wedstrijd misschien beter niet hadden kunnen rijden. Noemen we dit een blunder van Stefan Everts? Ja, zeker weten. En van KTM ook. Vind ik, hoor, persoonlijk. Kijk, ik zeg gewoon wat ik denk. Toen ik het hoorde, toen deed ik al mijn handen voor mijn gezicht. Ik denk, jongens, hoe kunnen ze dat nou toch doen? 4 punten. Bizar eigenlijk. Ja, hè? Heel bizar. Ongelooflijk. Ik denk dat het is lang geleden dat dit gebeurd is.